Zeeuws-Vlaamse kinderopvang wil meer voorlichting in gebieden waar weinig kinderen ingeënt worden. Wij zouden heel graag ook daaraan mee willen werken als kinderopvangorganisatie. Op gebieden of op locaties waar het nodig is om extra informatie te geven. Maar verplicht inenten, dat lijkt nog een brug te ver. En verder in deze Zeeland nu. Politie houdt jonge verdachten aan. En nieuw fonds voor recreatie-investeringen. Goedenavond. In gebieden waar relatief weinig kinderen zijn ingeënt, zou de GGD gericht voorlichting moeten gaan geven. Die oproep komt van kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen. Zeeland scoort laag als het gaat om vaccinaties tegen kinderziektes. Op sommige plekken zelfs extreem laag. En ondertussen heerst er al kinkhoest en lijkt het een kwestie van tijd tot de mazelen uitbreken. Wij kennen die ziektes gewoon helemaal niet meer. Wij 75 jaar lang zijn eigenlijk deze ziektes gewoon niet meer voorgekomen in Nederland. Het is zo'n groot goed. De kinderopvang in Sas van Gent. Alle medewerkers hier en op andere plekken in Zeeland zijn recent bijgepraat over de verschijnselen van kinderziektes die decennia lang niet meer voor zijn gekomen. Maar kinkhoest en mazelen zijn nu weer terug in Nederland vanwege de lage vaccinatiegraad. Medewerkers weten waar ze op moeten letten en hoe ze moeten handelen. We hebben draaiboeken klaar liggen, maar met name ook hebben we ouders ook geïnformeerd. En hebben we wel gevraagd dat in ieder geval aangegeven dat wij een voorstander zijn van vaccineren. Dat dragen we wel uit. Dit gebeurt steeds minder. Zeeland scoort laag op vaccinaties van kinderziektes. Op sommige plaatsen zelfs extreem laag. De gewenste 95% wordt nergens meer gehaald. Het aantal gevallen van kinkhoest in Zeeland is inmiddels opgelopen tot boven de 200. Mazelen zijn er nog niet, maar dat is een kwestie van tijd, zegt de GGD. De kinderopvang worstelt hiermee, want niet gevaccineerde kinderen buitensluiten, dat willen ze niet. Wij zijn een algemeen toegankelijke kinderopvangorganisatie, dus wij stellen geen voorwaarden aan vaccinaties. We vragen wel of ouders hun kinderen hebben laten vaccineren. Die algemeen toegankelijkheid vinden wij eigenlijk wel een heel groot goed. Maar het gaat ook om de bescherming van de allerkleinste, die nog niet gevaccineerd kunnen worden. Voor wie kinkhoest levensgevaarlijk kan zijn. Daarom een pleidooi voor een fijnmazige voorlichting vanuit de GGD en overheid. Daar waar de vaccinatie het laagste is, ingrijpen. Wij zouden heel graag ook daaraan mee willen werken als kinderopvangorganisatie. Op gebieden of op locaties waar het nodig is om extra informatie te geven. Maar ik vind niet dat wij de organisatie zijn die kinderen moet gaan weigeren op voorhand. Ja, aangeschoven is Marieke Kerklaan, verslaggever zorg bij Omroep Zeeland. Ja, er zijn dus plekken in Zeeland waar er echt heel weinig wordt ingeënt. Klopt, en daar speelt geloof een belangrijke rol in. Denk aan Rijmerswaal, Tolen, Borselen. Dan heb je het over een vaccinatiegraad van nog geen 70%. Wat ook de laatste tijd veel meer meespeelt, zeker sinds corona. Ouders die bewust niet kiezen voor een vaccinatie. Dan heb je het ook over stedelijke gebieden als Middelburg, Vlissingen. Die komen er ook niet aan. En wat ook een belangrijke rol speelt, is eigenlijk een soort laksheid van ouders denken van ja, het komt niet meer voor, dus waarom zou ik nog? Ja, we kennen die ziektes niet, hè? Werd er al gezegd inderdaad. De kinderopvang die doet dus een pleidooi van ga nou voorlichten, hè, in die gebieden waar er weinig ingeënt is. Dat zou dan door de GGD gedaan moeten worden. Wat zegt die GGD daar zelf van? Nou, de GGD zegt daar wel voorzichtig voorstander van te zijn, hè, om dat maatwerk te gaan leveren. Tegelijkertijd zegt de Gezondheidsdienst ook, we hebben er geen extra geld voor gekregen. En wat zij ook weer doen, is eigenlijk een oproep richting ouders. Overdenk nog eens inderdaad, ook al wil je je kindje niet alle vaccinaties geven, kijk dan inderdaad wat wel kan, waar je wel achter kan staan en plan die in. Ja, kijk waar je dan wel achter kan staan. Ja, in heel Zeeland wordt dus nergens eigenlijk die 95% inentingsgraad wordt gehaald, hè, om uitbraken te voorkomen. Er is wel een politieke discussie over verplichte inentingen. Klopt, sommige kinderopvangorganisaties in het land die zeggen dus ook nee tegen ongevaccineerde kinderen, die mogen daar niet komen. Nou, zover willen ze hier dus niet gaan. Geen enkele kinderopvangorganisatie in Zeeland zegt dat. Ook de GGD zegt dat niet. Die zijn juist bang van als je dat zo hard stelt dat er meer weerstand komt.
Er is ook geen politieke meerderheid voor, want dat moet dus politiek Nederland geregeld worden. Het gebeurt overigens wel in sommige andere landen in Europa. In 12 Europese landen is er een vorm van verplichte vaccinatie. Maar in Nederland is het dus nog niet zo ver en is daar dus ook nog geen meerderheid voor te vinden. Marieke Kerklaan, dankjewel. De politie heeft 2 verdachten aangehouden voor een steekpartij gisteravond in Oost-Soeburg. Rond 10 uur kwam er een melding binnen bij de politie dat er ruzie was op het Zeelandiaplein en dat er iemand met een mes rondliep. De politie trof daarna een 30-jarig slachtoffer aan in een steeg bij het plein. Deze man bleek meerdere steekwonden te hebben. Na de steekpartij heeft de politie 2 jongens van 17 en 18 jaar aangehouden in een woning in Oost-Soeburg. En zij zitten nog vast. Het gemeentebestuur van Terneuzen wil 200 asielzoekers gaan opvangen in het oude Neckermangebouw aan de Handelspoort in Terneuzen. De opvang daar zou dan zo'n 10 jaar gaan duren. De noodopvang in de oude bibliotheek gaat dan dicht. Aanstaande donderdag is er een informatiebijeenkomst voor omwonenden en de gemeenteraad van Terneuzen stemt in juni over deze opvang in het voormalige Neckermangebouw. Het toeristenseizoen komt weer op gang en ondernemers willen natuurlijk zoveel mogelijk mensen naar de provincie trekken. Maar ja, dan moet je natuurlijk af en toe investeren in een nieuwe attractie bijvoorbeeld. Of in een milieuvriendelijke slaapplek. Maar wat doe je nou als kleine ondernemer als de bank moeilijk doet over een lening? Impuls Zeeland is nu in dat gat gesprongen met het Fonds Vrije Tijdseconomie Zeeland. Welkom in het bezoekerscentrum van Zeeuwse Zouten. Hier worden straks onze bezoekers en geïnteresseerden in ons product ontvangen. Het gaat voornamelijk om ondernemers in de toeristische sector die onderscheidende, innovatieve plannen hebben. Dus bijzondere dingen in die vrije tijdssector. En je moet dan denken aan familiebedrijven, MKB-bedrijven, maar het kunnen ook startende ondernemers zijn. Ja, die investeren in hun toekomst. Christian Klerks is een van de ondernemers die gebruik heeft gemaakt van het fonds. Wij wilden heel graag een bezoekerscentrum neerzetten, waarbij we dus op een interactieve manier straks met schermen, middels een proeverij, de bezoeker mee kunnen nemen door onze zoutziederij. Nou, er zit natuurlijk best wel een kostencijfer aan vast. En ja, deze lening maakt het voor ons mogelijk nu de bezoekers mee te nemen en dus ook dit te kunnen realiseren. Nou, en hier bevind je je in de opslagruimte waar onze watertanks staan. We hebben hier in totaal bijna 10.000 liter zeewater op voorraad. En hier kunnen straks onze gasten zien hoe we het water overpompen naar onze indampmachines en uiteindelijk naar de zoutpannen. Om in aanmerking te komen voor het fonds moet je wel aan een aantal criteria voldoen. Je moet toch wel een onderscheidend plan hebben, want we willen dat het aanbod in Zeeland divers blijft en een goede kwaliteit, aantrekkelijk is voor toeristen die hier komen. Dus daarin moet je plan wel passen. En hier staan we bij onze zoutpannen en hier kunnen mensen tijdens de rondleidingen zien hoe we ambachtelijk zeezout maken. Je kunt als bedrijf natuurlijk ook een bank om een lening vragen, maar daar is het antwoord vaak nee. Banken moeten zich aan vrij strenge regelgeving houden. Wij kunnen er toch op een andere manier naar kijken. En dus op het moment dat het lastig te financieren is, kunnen we een combinatie maken met bankaire leningen en het zo wel mogelijk maken. Een aantal kleine bedrijven is dus inmiddels aan de slag met behulp van het fonds. De grotere campings waar we ons in aanvang op richten, die hebben zich gericht op elektrificering van hun camping of circulair watergebruik. Vorig jaar zijn we dus een pilot gestart met ondernemers die andere plannen hebben. En hebben we bijvoorbeeld een nachtje bij de kerk, dat is een B&B in Vrouwenpolder. Zij konden in de winter nooit open, omdat hun omzet eigenlijk wegliep aan energiekosten. En zij hebben geïsoleerd, of zijn aan het isoleren, waardoor ze komende winter wel open kunnen. En natuurlijk hier Zeeuwse Zout, het bezoekerscentrum. Want dat is het mooie van dit fonds. Je kunt echt nieuwe initiatieven tot ontwikkeling brengen met behulp van de provincie en Impuls. De Zeeuwse zeeschildpad Blitzen heeft een tragisch ongeval in Diergaarde Blijdorp niet overleefd. De schildpad, die in december aanspoelde in Vlissingen, zat in een bassin dat veel te warm werd door een technische storing. 2 andere zeeschildpadden die ook in Zeeland zijn gevonden en die in Blijdorp aan het aansterken zijn, die hebben het wel overleefd. Eerder overleed in Blijdorp ook al zeeschildpad Bluff, die aanspoelde op het strand van Zoutelanden. Die overleed aan een longontsteking. Deze bunkers uit de Tweede Wereldoorlog stonden vroeger hier onder andere deze dijk in Baarland.
Maar inmiddels liggen ze verstopt onder de grond waar niemand ze kan zien. En nou is het waterschap van plan de dijk te versterken. En ziet Peter Traas mogelijkheden. Nou, weet je, het is eigenlijk cultureel erfgoed. En we hebben nu, naar mijn idee, gewoon de allerlaatste kans om dat nog een keer naar boven te halen. Als er straks nog een grotere dijk overheen ligt, ja, dan gaat het nooit meer gebeuren. Peter speelde als kind veel bij de bunkers en dus buitenom de historische waarde brengt het bij hem ook herinneringen naar boven. Als de bunkers opgegraven worden, zou dat volgens hem een mooie aanwinst zijn voor Baarland. Ik hoop dat ze dan net als vroeger in of op de dijk staan. En dat er een mooi silhouet op de dijk staat ter herinnering aan onze bevrijders. Dat zou heel mooi zijn. Een monument dus. Peter zal nog wel eventjes moeten wachten, want het waterschap begint pas in 2029 met de werkzaamheden. En of ze het plan van Peter zien zitten, dat hebben ze nog niet laten weten. En paard Donnie woont al 10 jaar op zorgboerderij De Stelle in Ouwerkerk. En omdat de zorgboerderij nieuwe eigenaren krijgt, moet Donnie mee met zijn eigen eigenaar om manegelessen te gaan geven in Bruinisse. Maar daar willen de cliënten van De Stelle een stokje voor steken. Zij zamelen geld in om Donnie over te kopen. Donnie moet blijven. Want Donnie is niet zomaar een paard voor de cliënten. Het is een Zwartsvalde Fuchs. met een belangrijke functie op de zorgboerderij. Het is een bijzonder paard. Alles wat mee aan de hand is, bijvoorbeeld verdrietig of boos, dan ziet hij het, dan komt hij naar het hek toe. En dan schudt hij met zijn hoofd van, hey, kom eens hier. En dan komt hij naar het hek toe. En dan krijg ik een knuffel van hem. Verzorger Stefan wil er dan ook niet aan denken dat Donnie zou moeten vertrekken. Nou, ik heb een grote paardenavontuur met hem beleefd en dat zou ik graag willen voortzetten. Wat zou er gebeuren als hij weg moet? Dan zou ik het heel jammer vinden. En dan wordt het als Donnie echt weggaat, dan wordt het bij mij echt heel emotioneel. Als ik er al aan denk, word ik al emotioneel. Om Donnie op de zorgboerderij te houden is er €7500 nodig. Via een doneeractie hopen de cliënten dat geld bij elkaar te krijgen. Ik zou zeggen storten. Heb je zelf ook al gestort? Ik niet. Andere mensen hebben dat al wel gedaan. De teller staat inmiddels op ruim €1500. Ondanks alle waarschuwingen begon de dag nog rustig, zoals hier in Kats. Maar al snel begon het te regenen en te waaien en dat zorgt in ieder geval voor mooie foto's. En de komende dagen gaat het iets minder waaien, maar blijft wel wisselvallig. Met misschien zelfs wel wat winterse neerslag. En tot zover deze Zeeland Nu. Kijk voor meer nieuws op onze site en op onze app. Voor nu nog een hele fijne avond, ondanks de harde wind en de regen. En tot morgen.